Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor En Murphy. Ja, daar zien we weer. Murphy. Toch nog eens een rondje. Ja, en wat doen we? Gewoon we beginnen meteen met een stelling? Nee. Nee, toch? Jij neemt Het Michel zag onderwerp, toen van... drop het onderwerp eens. Het onderwerp is de smartphones bij de jeugd tegenwoordig. Bij de jeugd. Bij de Wat jeugd. gebeurt? Of bij de volwassenen. Oh ja, ik denk bij de jeugd. Ja. Is het, zo voor hem even goed, is het een probleem, de smartphone? Is dat verslavend? Ja, je zou zelf al niet bijzonder kennen. Ik gewoon niet. Nee. Ik denk De maatschappij werkt tegenwoordig gewoon echt letterlijk op een minuut. Ja. Als je niet reageert, dan is het al voor een andere. Ja. Dus wat dat betreft ken ik niet maar bijzonder. los van het zakelijke, stel ik voor, dat had ze dan niks. Dan zou je even gaan stom met Metzler zien en dan zou ze niks met social media doen. Gaan DJ, niet muziek nu die hebben. Ik ken jongens, ik ken lui die hebben geen WhatsApp, die hebben geen Facebook, geen Instagram. Die moet ik nog gewoon een sms schikken als ik die wil bereiken. Mm-hmm. Of bellen. Maar die is niet ouder. Nee. Dat is niet de jeugd. Jonger. Ik zweer het tegen. Ja. Ik vind het ook knap, superleuk. Best niet verslaafd, Marvin. Nee, zonder... ik gebruik mijn telefoon nee, maar verslaafd. Echt, tot ze echt denkt, kind zie je in een dag, zonder het gevoel te hebben van, dit telefoon, dan moet ik even opzetten. Nou, ik denk, en dat meen ik serieus, hè. Kijk, ik ben op zakelijk gebied, denk ik van, als me iemand e-mailt met een aanvraag, of een brief stuurt met een aanvraag, wil ik ZSM geregeld hebben. Mm-hmm. Want u hoort heel vaak van, ja, ik heb het in een mail geschikt en in 2 dagen nog niks gehuurd. Dat vind ik geen manier van werken. Dus ik denk, nou, ik wil gewoon, ook als ik niet ken. Sorry, ik ken niet. Of natuurlijk. Soms zeggen mensen nu tegen mij zeggen van, het is echt een minuut. De lui willen gewoon meteen... maar heel even realistisch. Stel ik voor de bus naar de wellness geweest en dan komt ze wellness uit. Pak ze dan eens eerst een telefoon om even te checken als ze bereik hebt. Als ik klaar met wellness ben, wellness. Ja. Dat is wel een... Wellness. Ja. Nee, zeker. Maar kijk, aan de andere kant denk ik, wat ze nu tegen mij zegt, dan krijg je een week een telefoon niet. Oprecht heb ik er geen moeite met. Alleen niet. Het zakelijke stukje zou ik dan missen. Ik denk als ik kritisch naar mezelf, ik denk tot ik dat niet... Soms pak ik hem 3 keer en denk ik heb gewoon letterlijk 10 seconden geleden ook al opgekeken. Ja. Maar als ze 's morgens vroeg wakker wordt, eerst was ze daar, is de drang naar de telefoon. Ja, tenminste dat... Ja. Ik heb dat ook. Ja, soms heb ik dat wel. Om even lekker wakker te worden. Maar even wakker worden. Even scrollen. Nu.nl, even loeren wat op Facebook is gebeurd. Instagram even checken. Ja, dat is het. Maar wat dat je qua telefoon, hè? Je gaat naar bed. En wat doe je met je telefoon? Als ik naar bed ga 's avonds, leg ik hem eigenlijk altijd binnen een paar minuten weg. En dan probeer ik gewoon zo'n slaap. Maar vanaf wanneer ben je niet meer bereikbaar? Als je naar bed gaat. Nou, zakelijk helpt het bij mij echt gewoon naar een bepaalde tijd op. Maar bijvoorbeeld, ik kan me niet vinden wel relaxed, maar dan nog even samen te TikTokken. Gewoon op één telefoon, even tegen elkaar aankropen, TikTokken. Gewoon dat hoeft soms maar gewoon 10 minuten. Nee, oké, maar dat is anders. Maar ik heb bijvoorbeeld gewoon standaard in mijn telefoon 22:15 gaat dat geluidje en je gaat er op maandje en dan krijg je eigenlijk ook 0 meldingen mee. En we hebben nog dik 's nachts. Nee, maar dan krijg je geen meldingen mee. Zo. Maar ik kan dan wel zeggen, als ik aan het draaien ben of ben nog wakker, dan zet ik dat uit, dat ik wel gewoon bereikbaar ben. Maar ik heb dat echt bewust gedaan, inderdaad. Van weet je, gewoon naar bed. Of niet die ping, ting, tring. Zit daar en een linnenbluesje weer ook aan. Ja, dat. Lekker gaat rustige muziek. Ja. Maar natuurlijk, weet je, het is zeker van deze tijd. En ja, ik vind het heel leuk, social media. En ook TikTok en filmpjes delen met u allemaal. Vind ik fantastisch. Maar ik denk ook dat ze tegen mij nu zegt van, goh, de gast 3 dagen dadelijk in een bom uit. Dan moet ze een telefoon inleveren en dan mag ze alleen maar aan een Liliaan naar onder komen. Daag me we hebben dat toezorg wel. Zodra dat de tv aangaat en we gaan film loeren of een serie, dan is het wel gewoon telefoon weg, ja. En als ze naar de wc gaat of ik je drinken pakken, ja, dan... Ja, gaat ze toch even snel kijken. Ja, nee, want anders zit ze dan een tv te loeren zoveel. Ze pauze, op wat de pauze staat zo. Ja, precies. Dus dan gaat ze toch even loeren. Maar in principe, als je naar bed gaat... Ik heb dat bijvoorbeeld bij tv-programma's. Soms is het dan wel leuk, bijvoorbeeld veel loeren nu, daar gaan ze weer. En het einde koppel is gaat leuker dan de andere. Maar dat? Ja, dan gaan ze van wat al een keer ik vertrek hebben met geboren. En dan gaan ze nu nog een keer, ja.
En dan kun je bijvoorbeeld een saai koppel of wat ik niet zo leuk vind. Of Ga eens even... en dan zit ik gewoon lekker even en dan, ja, dat. En dan krijg je dan dat Cam zegt, hallo, we zien de vinger loeren. Jawel, en andersom ook wel weer. Ja. Maar dat is dan Kijk je niet... niet met, zeg het. Ja, maar ik vind het dan wel Andersom. lekker als je dan denk je, dat zet dan even op. Die vind ik toch niet zo leuk. Even, Ja. Maar dat, niks nuttigs. Niks. Nee, dit is niks. Er is toch weer ergens ingezogen weer. Er is weer een of ander gaafvulling moeten loeren van, gaat ik zo, willen we weer nog loeren? Ja, precies. Ja. Maar dat is zo met al die ik denk toch groepsapps, dat het hè? probleem bij de jeugd groter is als onze generatie. Ja. Die kunnen Ja, die worden totaal- geboren met een iPad. Die kunnen niet zonder. Veel moesten vroeger op school verplicht de telefoon in de kluisjes liggen. Ja. Mochten niet met de klas in. Had ze nog geen smartphone, had ze gewoon een hoekje met Snake erop. Ja. Tegenwoordig, je hoort een paar weken geleden of een paar maanden terug, dat het weer verplicht wordt om de telefoon in de kluisjes te leggen. Dan denk ik, Nou, ik ben eerlijk, hè, mijn kinderen zitten op de middelbare. Hè, en dan hebben ze zo'n oudergesprek hè, met de leraressen en dat. Toen wordt ons genoemd van, goh, kinderen zitten met de smartphone. Daar zien ons bij. Dan hebben ze, zeg maar, die zitten aan de roetkant. Dan hebben ze een stukje tot aan de roet van de vensterbank. En die zetten hem zo chef de telefoon. Zien ze zo op net aan tussen zien ze, hey, zo'n kiek, hè. Toen zei ik, je kent toch goed smurk. Ik zei, die kinderen zeggen, telefoons inleveren en na de les krijgen ze weer terug. Ja, net ik kreeg er alleen maar gezeik met de ouders. Want kinderen moeten bereikbaar zien. Of we hebben het probleem al gehad dat dan een keer aan het scherm met een telefoon is geweest. Ja, dan is het van, maar ik heb hem de leraar moeten geven. Ja, nu is mijn scherm kapot. Of die dingen. Nu... En dat vond ik echt top. Ze hebben nu, weet ik dan toevallig op Bonafante College, die hebben zo'n van die zak ophangen met nummers. Ieder kind heeft gewoon zijn eigen nummer gekregen. Die komen de klas in en die moeten hun telefoon in dat nummer gewoon in die zak. En aan het einde van de les, want die wisten natuurlijk continu lokale, maken ze hem de route uit te rollen. Alleen in het begin, dat is bij Arthur mijn kinderen, dat delen me bijvoorbeeld appte van, pap, ik moet even dit en dat downloaden. Kent ze dat even goedkeuren? Want ik heb dat net nodig van de les. En dan dacht ik van, dag, kent me gaat. Ik heb daar geen bericht van de zaal van gehad. Kijk, en dat is een beetje het tegenstrijdige. Van, hij zit een kind van, ik moet mijn telefoon nu gebruiken voor in die les, want we gaan Kahoot doen of zo gaat. En aan de andere kant is het, maar ze nemen de telefoon met en dat belemmert dus de les. Want dat vond ik altijd wel... En nu, weet ik gewoon, oké, dat zit in een zak en... die kinderen kennen toch best zonder telefoon. En van de andere We kant... zien toch ook te goed met je horen op school. Nou, dat snap ik. Die Maar gaan dat is ook eigenlijk een die- andere generatie, Ja, maar ik snap Snapchat ook wel en dat noem ze maar op. nu, dat de ouders kinderen beschikbaar willen hebben. Ik kan allemaal wel begrijpen. De tijden zijn nog veranderd en even weer naar de school gingen. Maar ik vind als ze op school zien, doet dat één goed in de kluis. Ja, dat is wel En als mooi. dat is, de best zo bij dat kluis gaan. Ja, maar weet je, ik huur al wel eens vanuit die schade tegenwoordig wat allemaal bij die kluisjes en zo gebeurt. Ja, weet je, ik kan me al best voorstellen dat geen en in een kluisje ligt. Ja. Soms zit dat ze het gewoon lekker in hun eigen tas, nog met tegenwoordig, met merkkleier, jassen. Ja, ik denk dat meeste helft überhaupt geen jas meer durven op te hangen tegenwoordig met alles wat gejat of kapot gemaakt wordt of zo'n ding allemaal. Weet je. Kijk, vroeger had ze dat niet. Kwam ze netjes op salon, ze jasje op, de gymtas erbij. Noemen ze, als ze dat zo huurs links en rechts, maar ze blijven zijn twee gymshow nog in het gymtasje zitten, bij wijze van. Ja, weet je, dat is ook de teammover aan zitten en wat veranderd is. Maar ik moet ook eerlijk zeggen, ik kijk TikTok, we zitten er zelf allemaal op. Ik heb me toch wel een bezeur, hè? Ja, tuurlijk. Maar we worden er echt dom, daar worden we toch niet dommer van. Want ik heb een zuintje gedaan. En dan hebben we wel eens, wie niet, kunnen voor een tv-tiet geven of nee. Dan hebben we dat heel lang volgehouden om dat nee te doen. Maar op een gegeven moment moest dat toch al geluiden. En dat vind ik toch top en dat is toch leuk. Maar als ik die programma's zie, dat is op zich ook wel leerzaam. En... Zeker. En wat vind je nu wel eens dit zou doen? Maar is dat te erg? Nee, maar dat is wat ik even op inhakken. Wat vind je wel eens toes doen? Tot we het in het Engels tegen elkaar zeggen. Tot, we zeiden van de week, naar de kindergarten, hè. We ze lekker te laten spelen. Nee, dus ze zit dan daar en dan zegt ze, ik wil naar de speeltuin. En dan loert ze, gaat in het Engels of in het Duits, loert ze op YouTube. En ze zegt ook thank you in plaats van dankjewel. Dat is toch gewoon de generatie, je ziet het pas 4 in oktober. Dat is toch de generatie wat opgroeit met... en dat is iets slecht voor, denk ik. Alleen, wat de jeugd van nu compleet mis, is wat veel vroeger wel tegen. We gingen met de ene bal naar boete. Dat was met 24 jongens in voetballen. En er was vergeten dat ze moesten gaan eten toes. En na het eten was ze gauw mogelijk weer naar boete gaan. En als de lampen aangingen, dan moesten we weer naar binnen. Dat gebeurt nu helemaal niet. Nee, en dat is inderdaad... Ja, is dat helemaal niet meer? Dat komt toch wel mee door de nog weer computer met maken natuurlijk. En bij ons is dat nog niet zo extreem. Maar ik zeg wel eens inderdaad van... Goh, het is lekker boete voetballen. Ja, maar iedereen zit of binnen de computer aan.
nu met dit weer, is dat dadelijk. Ik vind het wat chill met de kids, ook met zwemmen dadelijk, weer bij Jekerdal, weet ze, die trekken hun eigen plan op zich. Maar inderdaad, weet ze, het boetespelen van vroeger, dat is nergens toch door meer, de computer en door de telefoon. Ja, maar ik heb toevallig vanuit de winkel, gisteren alweer, nu al heel veel kinderen de communie gedaan en zo allemaal. En dan spreekt ze daar even met die ouders over, oh shit, ja, PlayStation, ja, iedereen gaat nu. Ik zeg, ja, ik heb pas al genoeg gehad, wie die een PlayStation komen kopen of dit en dat. En ja, dan spreekt ze ook toevallig iemand en een vrouw in België. Ik zeg, maar wat, zegt hij ook wel lekker boete spelen tegen die jong. En dan zit die mama, ja, nee, dat niet, want ja, hij moet 3 kwartier met de bus naar school. Dus is het daar op school. Ja, die kinderen moeten allemaal vuil wie doet dan. Ja, dan heb ze dan helemaal niet. En dan ben ik wel blij met hoeveel woenen, hoe stieg woens. Dat is toch allemaal gewoon lekker een beetje dorps. Maar bijvoorbeeld bij ons in de straat is het op zich wel tot veel kindertjes boete spelen oprecht. Ja, zeker. Nee, maar dat bedoel ik. Dus hoeveel... is een beetje bij mij in Bun is het ook nog wel. We gingen let's met ze gingen als ze in dat speeltuintje. Toen was ik verrast tot als heel kinderen waren aan het spelen. Maar ik denk toch dat... Het geeft toch een fijn gevoel. Als ze denkt van we zien nog niet helemaal de kluts kwijt of zo. Of maar ik denk toch dat bepaalde steden, bepaalde weken, tot dat minder is. En tot ze gewoon lekker toe zitten te gamen. En, maar is dat slecht bijvoorbeeld? In plaats van boete te spelen, samen te gamen? Dat is toch een beetje de ontwikkeling. Ja, ik vind het ook. Maar ik probeer de vraag te stellen van misschien zijn veel wel bij een voetbalclub. De Zuus, of we dat ook direct weet niet, maar die sterven ook allemaal één voor één uit. Dat gaat veel minder jeugd gaat sporten. Ik denk toch dat meer jeugd tegenwoordig op zijn computer of zijn telefoon zit. Als tot ze lekker onderling... ik sprak deze week toevallig en dan zit, ik hou ook van sport. Ik kijk voetballen en ik kijk... Dat is een andere manier van sport houden. Hey, maar ik heb even het briefje erbij gepakt. Jeugd en smartphones. Ja. Ik heb 2 stellingen. De tweede stelling, die pak ik als eerste. Oh. Als ouder zijnde heb je geen idee meer wat je kind allemaal uitspookt online. Ja, ik kan het niet even met oordelen nu. Maar ik zit wel een eigen iPhone, een oude. Daar heb ik YouTube Kids opgezet. En ja, daar kunnen ze alleen maar dingen van loeren wat een beetje, wat gewoon oké is voor kinderen. Maar ik denk, als ze het ouder zien, zoals Stieg, de kinderhubs, ik denk dat Stieg niet heel veel weet wat ze online uitsproken. Ja. Nee, zeker niet. Maar aan de andere kant, het is ook een bepaald punt van vertrouwen, opvoeding, wat ze ook zag. Zus, of welk punt heb ze bijvoorbeeld gecontroleerd wel eens of zo, tot ze weten van dat ze beheer, bij Apple hebben ze inderdaad tijdslimiet. Of tijdslimiet en al die dingen wat daarbij huren. Dus de bepaalde apps die iemand kan downloaden, die hebben ze als ouder gewoon in beheer. Dus maar dan nog wat ik even wil zeggen. Ik heb laatst iemand een bericht geschikt van ga eens even de dochter op Snapchat loeren. Ik volg die dan nog. Ik vind het niet helemaal huren bij de leeftijd van degene. Misschien moest ze even naar loeren. En daar heb ik ook niet spiegel even gehuurd, maar heb al wel ervan af. Een paar minuten later. Dus ik denk dat het heel belangrijk is en tot heel veel jeugd, laten we even eerlijk zien, iemand wat nu 12 jaar is, of misschien zal we zeggen 14 jaar is, kids niet vergelijken met wie 12 of 14 jaar, want ze zien veel weer en alles. En ook dat komt natuurlijk door het stukje online. Ja, we zien niet meer zo wereldvreemd ben. Nee. Maar ik denk ook wat het belangrijk is voor de ouders, om ze toch regelmatig eens even te checken wat er online gebeurt. Ja. Al is het maar alleen maar pestgedrag, hè? Ja, precies. Ja, maar daarom, en de hub zit erover, dat is ook belangrijk. En vertrouwen is al wel groot. Ja, nee, maar de hub zit erover, de vreugd van, heb je wel eens metgemaakt dat je gepest zit, of via online, of via... Maar of ook bij het voetballen, weet je wel, de kinderen maken eigen groepje appjes aan. Ja, bijvoorbeeld, kijk, daar hebben ze natuurlijk niet 100% grip op. Ja. Maar ik ben wel ook een ouder, en dat is Melissa ook, alle twee wel, van ik wil wel goed call op de bal. Als iemand van ons gaat uitfrit en iemand anders ziet van, weet je, dit of dat is gebeurd. Dus dan kom gewoon bij me aan en dan wordt het gewoon, snap je? Het moet gewoon geregeld worden op ons. Ja, het hoeft niet van, snap je dat? Ja. Maar ik wil ook niet dat kinderen gewoon met een slecht gevoel
ergens of naar Sjaal zouden gaan of naar het sporten zouden gaan of zo gaat. Dus dat moet gewoon goed gesproken worden. En het is altijd kind van twee kanten komen. Ik bedoel, laten we daar ook eerlijk over zien. Het zien kinderen veel waar voor jong. Zeker. Alleen denk ik dat het persgedrag, of ik nu even persgedrag, er zitten natuurlijk 100 andere dingen. Maar met online is het nog makkelijker, nog anoniemer, nog lastiger om met te checken. Dus ja, ik denk dat het belangrijk is om naar bovenop te zitten, ja. Maar af te ronden, de volgende, wat is de eerste? De jeugd van tegenwoordig zeikt veel meer dan de jeugd van vroeger. Nou ja, weet je niet. Online, ja. Nou, ik denk het is makkelijk. We hebben dat er wel eens over gehad. Hè. Als we met Shaker Nije eens een clip hadden gemaakt. We zitten maanden in de studio, teksten hebben we geschreven. We maken een script voor de videoclip samen. We zitten bijeen, we gaan filmen. 2 dagen filmen, een dag is het groot weer geweest. We gaan een derde dag. Daar zitten oren editen in. Nog een keer aanpassen voor geld. Yes, dat is hem, de final versie. We zetten hem online. Als als geen 3 seconden online, reactie, kut. Ja. En denk ik, ja, dat is wel een beetje ook het zeurgedrag, het zeurgedrag. Ja, maar klik eens op die namen. Nee, zeker. Ja. Maar de menselijkheid is op zich soms wel eens weg. Ja, maar daar hebben we wel eens over gehad, persoonlijk. Maar ja, dan moesten dingen nog een beetje doorheen prikken. Wat is die seks? Ja, klik eens op de namen. Ja. Daar hebben we de vorige keer al een keer over gehad. Over vriendschap verzoeken of zo'n dingen allemaal. Maar dan denk ik, zeker. Ja. Maar het is makkelijk. En iedereen deed het. Lees bij de bekende voetballers. Die wat gaat posten. En de jeugd volgt die natuurlijk allemaal. En dan gaat ze onderin horen. Memphis Depay is het goedste voorbeeld. Hè. Ja. Die wordt met de grond gelijk gemaakt. En als hij hem toch in een hoed wil dragen. Of met een gek horloge wil rondlopen. Moet dat zelf weten. Ja. Wie bestieg of iets. Om dat even te zeggen. Ja. Nee, maar dat vind ik dat zien ze natuurlijk ook. Ja. En dan, en ik moet zeggen, sommige lui, en ik volg André Hazeveld op Instagram, hè. Dat minste. Ja, sinds kort. En maar die deed dat eerst niet. En die deed nu steeds filmpjes op. Ja, maar die maakt nu dus ook dus gewoon filmpjes. Vindt dat leuk, hij heeft dat een beetje ontdekken en dan vindt het leuk wie lui op reageren. En nu vond ik het geniaal. Dat ook een vrouw die was hier op zijn filmpjes aan het reageren van ik vind je haar niet mooi en echt verschrikkelijk en dit en dat. Die heeft er echt zo'n filmpje ingesproken, gewoon naam en toenaam erbij genumpt van kijk, hier is een print screen gemaakt van kijk, dit is de reactie van Anja Huppeldepup. Dat geregeld. En dan spreek je dat in en zegt maar Anja, dit en dat. Op een gegeven moment, voor in de filmpje zit er, ik heb er bij naam toegenomen. En weet je wat? Ze heeft me ontvolgd. En dan gewoon daar weer op reageren, maar heeft ze het wel gezien? Het filmpje van dat heer zit, dat zie je. Ja. En inderdaad, ze had het gezien. En dan gaat dat allemaal delen. En dan gaat dat helemaal, ik hou van je, bedankt. En dan gaat dat helemaal. En dat vind ik dat wel. Leuke manier met hem. Ja, precies. Kijk, en dat is wat ik zei met onze comments en zo. Ja, ik heb nog niet heel veel ervan gelezen. Ja, goed, ze vinden het leuk, vinden het niet leuk. Veel vinden het leuk om te doen. Ja, en het is weer een avondje borrelen voor ons, hè? Ja. Goed, jongens, dat keertje. Dat vleug toch. Het gaat echt grap. Ik hoor trouwens net iemand... Die vleug wel eens, hè? Iemand zag let's trouwens van... soms duurt het just geen keer. Nou, ik heb het aan de ene keer ontdekken. Maar aan de andere kant, mysterieus keertje mag soms ook langer duren. Want dat is just... Het keertje. Het mysterieus keertje. Juist. Nou, je verliest de man. Ja, top. Op een tegeltje. Ja, bedankt. Tot de volgende. Helemaal van Messia, jong. Ja, bedankt, jongens.